Oké, schatje. Zie ik je vrijdag. Kus. Mijn loodzak! Schatje! Geen schatje! Jij zei dat Valentijn voor mij was! Wacht nou maar, rustig. Chantal, het is gewoon voor business. Ze kon sowieso niet meer s'avonds. Wie Chantal? Ik had het over mijn zus! Wacht nou, rustig. Oh, rustig, even rustig. Schatje, even rustig blijven. Eventjes rustig. Schat, ik wilde je alleen maar verrassen. Valentijn draait om liefde. Mijn liefde voor jou. Zeg, wat moet dat? Valentijn. Als je de mensen maar een poot uit kunt draaien. Beste Mira, heb jij al iets te doen met Valentijn? Ja, iets leukers. Een kamer schoonmaken of zo. Nou, Bolle, daar ga je. Mag je met die raagbol in de kroeg zitten? Ik neem aan dat jij ook niks te doen hebt. En dat zegt de man die een kat als Valentijn heeft? Ik heb mijn tijd wel gehad. Sterker nog, toen ik zo oud was als jij, aan elke vinger 5. Zo. Dat zijn wel 150 snorharen. Ja, lach jij maar. Ik was de Omar Sharif van de Michiel de Ruiter, Mulo. Voordat het een zwarte school werd dan. Hey, vergeet u niks? Ja, mijn krantje. Hey, betalen. Voor dat bakje slootwater? Dat is ook meteen de laatste keer dat ik in deze agenepi tent geweest ben. Als je mij een bonnen. Hey Ab. Organiseer dit jaar de lezersdag van de Tina. Ja, lach maar. Vrouwtjes vinden dit romantisch, jongen. Nou, je zegt ja. Het is inderdaad net een parfumwinkel. Jongen, overal waar jij binnenkomt is het net een parfumwinkel. Lach maar. Ik kijk wel wie hier met Valentijn nog meer een date heeft. Ras, Robbie telt niet mee, hè? Nou, Robbie heeft wel meer hersenen dan siliconen. Ik neem aan dat je het niet tegen mij hebt. Geef niet, hoor. Sommige vrouwen kennen de hoofdstad van Mongolië. Sommige gaan met jou uit. Alsof ik alleen maar met domme blondjes uitga. Nee, hoor. Er zullen ook heus wel een paar met een kleurspoelentje tussen zitten. Samira, vind je mij te dik? Nee, schat, je hebt alleen zware botten. Dat zeg ik ook altijd. Prima, dan neem ik toch vrijdag een mooie, slimme vrouw mee? Tuurlijk, Moes. Als ik er één meeneem, die slimmer is dan jij, hou jij dan de rest van de avond vrij? Als dat je lukt. Was ik jouw auto in bikini, lukt het niet, dan maak jij mijn kamer schoon in een schortje. Nathalie, mijn schatje, hoe is het? Tuurlijk. Wie zou anders mijn Valentijn zijn? Hé, ik had even een vraagje, hè. Wat had je ook weer voor je eindexamens? Oh, voor je CITO-toets? Hé, Birgit. Wat? Is je kaartje nog niet binnen? Komt goed. Hey, jij deed toch iets met wetenschappelijk onderzoek? Jij was wetenschappelijk onderzoek. Hé, hey, Rashid, kom eens kijken. Zie je dat ik bezig ben? Kom nou maar. Wauw, een oude foto. Kijk eens wie er links onderin staat. Dat is Boerman. Hé, hey, niet kruimelen boven mijn computer, man.
Aan elke vinger 5. In zijn dromen, ja. En hij mag zeggen dat hij alleen maar lekkere wijf houdt. Ah, doe niet zo lomp. Wie is dat? Dat is Boerman. Nou, die heeft zijn Valentijn al op het oog, zie ik. Ik geloof niet dat hij heel veel kaartjes van me heeft gehad. Hey, we kunnen hem natuurlijk ook een pleziertje doen, hè? Hoe heet dat meisje bij wie die naar binnen zit te gruwen? Louise. Ik denk dat Louise het jaar zomaar ineens wat van zich zou kunnen laten horen. Hé, hey, moet je niet wat IQ bij elkaar sprokkelen? Ik ga zo naar de sportschool. Zorg Pieter. Geen zin meer in zware kost? Ik heb deze al uit. Je hoeft je niet te schamen, hoor. Ik ben er mijn halve studietijd mee doorgekomen. Ik vind het ook wel lief als een man zich in vrouwen verdiept. Ik heb je nog nooit gezien. Ben je hier voor het eerst? Nee, ik sport hier ook niet normaal gesproken. Ik werk voor een vrijwilligersorganisatie. En ik ben hier om kortingen te dingen voor mensen met wat minder geld. Oh? Ja, voornamelijk bejaarden. Het zijn best lastige klanten, hoor. Vind je? Oh, ik vind dan juist dat bejaarden mij de meeste voldoening geven. Hé? Doe jij ook vrijwilligerswerk dan? Al die jaren? Mooie dag voor opoes, mooie dag voor Moesie. Dat is wie ik ben. Moesie. Lieke. Klinkt misschien een beetje gek, hè, maar heb jij toevallig iets te doen met Valentijn? Oh, wat jammer. Dan ben ik met mijn oma. Maar je kan wel mee? Oh, dat weet ik niet. Het is echt heel gezellig, hoor. Ze is helemaal Scrabble verslaafd. Ik ga morgenmiddag bij haar langs. Dan kan je vast wel mee. Nee, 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 nee. Jij blijft binnen. Rekeningen. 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 Het zal als niet zo zijn, hè, Flat? Rekeningen. Dit is van zo'n heel hard. Als ik had gekund, had ik je eerder geschreven. Maar was bang mijn man erachter zou komen. Nou, spellen kan ze nog steeds niet. Ik zou het leuk vinden om het in de oude buurt te doen. Bestaat die kroeg aan de Noorderstraat nog steeds? Ik wil je graag op 13 februari ontmoeten. 13 februari? Dat is vandaag, verdomme! Zo, was je de buurt? We hebben toch afgesproken? Ik heb iemand meegenomen. Moesie. Nou, doe maar snel de deur dicht, want de huismeid vliegt naar binnen. Moesie zit in de bejaardenzorg. Ja, Lucie de B ook. En zijn naam zal ook wel niet veel langer wezen. Nou, vind je het grappig? Iemand die oude mensen vermoordt. Oh, nee, sorry, ik bedoel... Verpleegster is toch een vrouwenberoep? Of, ben je homo? Nee. Dan Gerrit. Mijn man zalige. Dat was pas een vent. Heb ik je dat wel eens verteld, Lieke? Ja, oma. Opzichter had wel 12 mannen onder zich. Dan ben ik homo. Wat zei jij daarover met Gerrit? Mag jij je zorgen, schat? Maar dat hoeft toch helemaal niet? Want jij bent de enige liefde in mijn leven.
dacht dat u nooit meer zou komen. Ach, ik zeg wel vaker wat. Mag ik een kopje koffie? U ziet er goed uit, boerman. Er komt een dame voor me. Sorry nog, van gisteren. Ah, nee, maakt niet uit. Jawel, jawel, dat was lullig van me. Ik ben ook niet altijd zo strak geweest. Nee, jij bent een goede jongen. Laat ze nou maar lullen. Jouw meevallen, die komt nog wel. Dankjewel. En wat krijg je van me? Misschien kunnen we gaan wandelen van de week. Moet je me dood hebben? Ik heb hartstikke hooikoorts. Het was me een waar genoegen. Ja, luister Hassan, als er wat te halen was geweest, was zij wel vaker langsgekomen. Nou, oma, ik kom snel weer langs in ieder geval. Ja, dat zal wel. Sorry, voor alles. Dat maakt niet uit. Jawel, het is een schreeuw om mijn aandacht. Ik moet haar gewoon wat vaker zien. Toch niet morgenavond, hè? Andere keer misschien. Wilt u nog een kopje koffie? Ik denk dat ik maar eens naar huis ga. Zie nou, ik ben ook te oud voor dit soort dingen. Misschien komt ze nog. Dat is aardig van je, jongen. Maar ik heb genoeg blauwtjes gelopen in mijn leven. Nou, ik vond het toch niet zo leuk. Hey, kunnen we niet alsnog een date voor hem regelen? Voor Valentijnsdag. Met die, Louise. Die kennen we niet eens. Nou, kunnen we toch, googlen? Is er iemand dood of, oefen jullie alvast vanmorgenavond? Moet jij geen universiteiten afstruinen? Ga jij maar vast een mooie bikini kopen? Louise is dood. Robbie, kunnen we niet een andere date met een bejaarde regelen? Boerman wil een date met Louise, dat zag je toch? Ik ken wel een bejaarde vrouw. Pas perfect! Nou, als het nou Louise was. Ja, wat maakt het nou uit? Noem je het toch Louise? Ze leggen toch allemaal op elkaar. Hé, hey, Lieke, met Moesie. Hé, hey, even over morgenavond, hè? Ja, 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 dat weet ik. Ik heb iets beters voor haar. Een date. Pas perfect. Rekeningen. Rekeningen. Lieve Hendrikus, het spijt me dat ik er niet was. Het lag niet aan jou. Ik was zenuwachtig. Ik wil je toch graag zien. Kom je vanmiddag naar het café? Ik zag dat ze het leuk versierd hadden. Kusjes, Louise. Nou, zie je wel, Flit. Het lag niet aan mij. Maar dat wist jij natuurlijk al lang, hè? Ja, het was een misverstandje gisteren. Maar vandaag komt ze, hoor. Ze had een van de vrouwen dingetje. Doe mij maar een lekker bakje troost. God, het ziet er gezellig uit, buurman. Ja. Zo, dames, zijn jullie er klaar voor? Nou, het zijn mij benieuwen. Hij praat toch wel een beetje Nederlands, hè? Het is een echte Amsterdammer, net als u. Klein dingetje. Nou, dan krijgen we het. Meneer Hendrik is boerman, is natuurlijk een dagje ouder. Verder helemaal helder, hoor. Alleen, hij denkt de laatste tijd bij vrouwen steeds vaker dat het zijn schoolvrienden niet is. Ja, dag. Ik ga mij daar een beetje van oude zijn in de band passen. Nee, niet zo nieuw. Het is gewoon een beetje in de war. Verder hoeft u alleen maar het spelletje mee te spelen. Nee, hoor. Mij niet gezien. Ja, ik ga maar dus. Het is alweer mooi geweest. Wacht nog heel eventjes. Schrijf moment hier zijn. Nou, daar ben ik wel zo'n beetje klaar mee. Het is Valentijn.
Ja, zeg, bekijk het maar. Ik laat me toch niet twee keer in de kou zitten. Wilt u anders een rondje van de zaak? Ik kan nog wel heel even blijven wachten. En doe er dan meteen een jonge borrel bij. Wegwezen! Eventjes luisteren. U hoeft het niet voor mij te doen, hoor. U hoeft het ook niet voor Lieke te doen. U hoeft het zelfs niet voor die seniele oude man te doen. Kijk, dat zegt hij zelf ook. Oma, ik hou heel veel van u. Maar ik zou u zo graag gelukkig zien. Liefde kent toch geen leeftijd? Misschien valt het allemaal wel mee. Het ergste wat er kan gebeuren, is dat u vanavond alleen naar huis gaat. Doe het voor uzelf. Nee hoor, mij niet gezien. Laat mij maar eventjes. Kom, laten we gaan. Nou jongens, ik geloof het wel. Wacht, buurman. Ja, het wordt net gezellig. Nou, als jullie dit al gezellig doen. Louise. Hendrikus, neem ik aan. Dat is lang geleden. Je bent niks veranderd. Nou, jij ziet er anders ook nog patent uit voor je leeftijd, hè? Kom zitten, kom zitten. Jongens, mag ik jullie voorstellen? Lieke. Lieke, Samira. Samira, Lieke. Hoi. Wat is de hoofdstad van Mongolië ook alweer? Ulaanbaatar. Hoezo? Wat drinken? Ja. Maak je alvast een sopje klaar? Gossimane. Dat Louise Wieland mij nog eens een brief zou schrijven, zeg. Ik kan zo'n mooie man toch niet in de kou laten staan? Nou, ik heb veel vrouwen gehad. Maar jou heb ik nooit vergeten. Als je maar onthoudt dat je 's ochtends je broek aan moet doen, hè? Ja. Maar vertel eens op. Heb je kinderen? Kleinkinderen? Nee, had ik die maar. Ja. Wat had je nou tegen haar gezegd? Hey. Huh? Ik zit hier, hoor. Wat had je nou tegen haar gezegd? Tegen mijn oma? Oh, niks bijzonders. Hey, je hebt toch gestudeerd? Ja. Maar wat had je nou gezegd? Gewoon dat ze moest genieten van het leven. Hey, maar wat studeerde jij ook alweer? Algemene taalwetenschap. Hoezo? Algemene taalwetenschap. God, wat was ik gek op je. Ja, echt hoor. Ik had zelfs een gedicht voor je gemaakt. Dat ging aan Louise, de mooiste vrouw van Oost. Ik zou je zelfs kiezen als de moeder van mijn kroost. Louise, Louise, kom hier en kus me gauw. Louise, Louise, ik hou zoveel van jou. Goh, wat prachtig. Ja, dat ik me dat nog herinner, hè. Nou, je moet me zo denken. Oude liefde roest niet, zullen we maar zeggen. Ben je nou met mij of met haar vanavond? Met jou natuurlijk. Hey, heb je zin om een spelletje te doen? Triviant of zo? Wat? Samira, heb je zin in een triviant? Jij tegen Lieke? Of ben je bang dat ze te slim is? Sorry, Moesie. Ik denk niet dat dit gaat werken. Lieke, wacht even. Wacht even. Lieke. Het ligt niet aan jou. Zei ik dat ze slimmer is? Ik ken haar niet eens. Zei dat ik geen slim meisje kon krijgen? Oh, dus ik ben hier alleen vanwege mijn hersenen? Ja. Ik vind je ook gewoon heel lekker. Kom, Alma, we gaan. Hey, Lieke. Dat is lang geleden. Is dat je kleindochter? Waarom lig je daar over, Louise? Hij heeft me bedreigd.
Als ik niet mee zou spelen, dan zou hij me zwart maken bij die hoofddoekjes van thuiszorg. Wat? Maar ben je nou Louise of niet? Grete Kok. K-O-C-K. Aangenaam. Ik wil nog wel even blijven als dat kan. Stelletje vale ratten! Neem me niet kwalijk, mevrouw de Kok. Maar dit soort jongens denken dat het leuk is om een oude man op zijn ziel te trappen. En daar hebben ze u voor misbruikt, als je het mij vraagt, hè? Nou, zeg, ik lijk wel seniel. Ze hebben geen gevoel meer in hun donder, zo werkt het vandaag de dag. Ze zou wel eens wat van jou kunnen leren, hè? Jij bent tenminste nog van de oude stempel. Sorry, Greet. Als ik Greet mag zeggen, als ik zo vrij mag zijn... Wat zou je ervan vinden om bij mij thuis een kop koffie te gebruiken? Kijk, dat vind ik dan aardig. Ja, laat me maar gaan. Lieke. Lieke. Lieke, wacht even. Lieke! En vooral de boekenkast goed schoonmaken, hè? Ja, het was echt een mooie buurt vroeger, hoor. Echt gezellig. Appeltjes jatten bij de groenteboer. Veel erger werd het niet, hoor. Je moet als winkelier uitkijken nu, hè? Ja, nou. Voor je het weet, heb je een mes tussen de ribben. Ja! Vroeger dacht je daar niet aan, ja, nee. Greet, het is misschien een beetje raar wat ik nou ga zeggen, maar kijk, ik ben een oude man en ik heb niet zoveel tijd meer voor avances als toen ik jong was. Wat ik bedoel te zeggen is, ik ben best wel eens eenzaam af en toe. En ik zou graag wat gezelschap willen hebben. En ik vind jou een hele leuke vrouw. Goh, dat is wel heel erg lang geleden, hoor. Gezellig, maar de eenzaamheid blijft, hè? Mijn kat! Ben je gek geworden? Ik ben hartstikke allergisch. Sorry hoor, Hendrikus, maar dat beestje eruit. Of ik eruit. Lekker eten, hè, Fled? Lekker eten. Heb je een stille aanbidster? Mijn moeder. Heeft ze toch nog even aan me gedacht? Ja, heeft ze ook aan je doorlopende rekening gedacht? Ik heb Valentijnpost. Echt? Van de sociale dienst. Een rondje van mij. Ab, zet het even op de rekening. Klote Valentijn, zeg. Ik ben blij dat het voorbij is. Schatje. Nathalie. Klootzak! Jij zei dat Valentijn voor mij was! Wat moet ik dan in godsnaam met de zaak doen? Ik zou het wel willen doen, hoor. Kees Tromp, keuringsdienst van waarde. Ha! Een mes! Hoe het hier gaat? Ik geef je tot het einde van de dag. Ja, top! Search and destroy!